ogen op 1/3 ziet. Het licht komt van achter en dan is je gezicht donker. En laat het licht op je schijnen. Very snowy Berlin. In the Dutch embassy in Moscow. The Algerian market is growing. In Uganda and Rwanda. The Dutch embassy in London. Between Dutch and Ukrainian companies.